Protest tegen misbruik vrouwen, dat vond gisteren plaats op het Brionplein. Daar kwamen leden van de Women's Steering Committee Curaçao bijeen voor een stille demonstratie tegen geweld tegen vrouwen. Ook waren er verschillende mensen aanwezig bij deze demonstratie. Het ging om een protest, zonder speeches of muziek, om solidariteit te tonen met slachtoffers van huiselijk en seksueel geweld. En aandacht te vragen voor de groeiende problematiek op het eiland. Wie het nieuws volgt ziet dat er steeds vaker berichten naar voren komen van mensen die worden aangehouden. In geval van mishandeling. Vaak gaat het om een verbroken relatie waarbij de ex-partner wordt mishandeld door de voormalige partner. Er zijn veel zaken die nu in de aandacht komen en daarvoor wil ook de Steering Committee laten zien dat ze zich solidair tonen met de slachtoffers. Volgens de betrokkenen stijgt het aantal meldingen van huiselijk geweld op Curaçao sinds 2003.